Nu wordt het pas interessant, hè, want nu gaan we, wat gaan we nu doen? Want eigenlijk hebben we nog maar altijd de materialen bekeken. Hè. We hebben nog altijd geen component gezien. En hoe, hè, dit is, gaat nu de eerste component zijn die we gaan zien. En hoe hebben we die component gemaakt? Heel simpel, door de junctie te maken, door de combinatie van een P-type en een N-type halfgeleider. Hier ziet je aan de linkse kant, hè, P-type halfgeleider. Misschien om te onthouden wat een P-type halfgeleider is. De P staat voor positief, hè, en gaten zijn positief, dus je kunt onthouden, hè, als je zo'n halfgeleid materiaal waar je extra gaten hebt, waar de gaten in de meerderheid zijn, dat zijn de P-type halfgeleiders. Aan de andere kant, hè, N-type halfgeleiders, heb je meer negatieve ladingen, vandaar ook de N. Nu, wat gebeurt er als je nu een junctie maakt van een P-type en een N-type halfgeleider? Hier zie je, hè, dit is het stukje P-type, dit is het stukje N-type. En hier op de junctie daarvan, hè, op de interface, daar gaat iets speciaals gebeuren. En wat gaat daar gebeuren? Ja, hier aan deze kant heb jij vrije elektronen. Die gaan bewegen en we gaan die zien. Ah, hier is een open gat. Dus dat elektron gaat naar dat open gat en die gaat dat opvullen. En zo gaat dat over heel die junctie gebeuren. Maar ja, dit elektron dat moet veel te ver bewegen. Dit elektron moet veel te ver bewegen om daar een gat te gaan opvullen. Dus dat blijft mooi hier bewegen aan zijn kant. Maar enkel aan de junctie gaan alle vrije elektronen die gaan eigenlijk de gaten opvullen. Oké. Heel leuk. Wat gaat er gebeuren op die junctie? Iemand een idee? Wat gaat er speciaal zijn aan de junctie als al die elektronen zo'n gat gevonden hebben? Ja, inderdaad. Wout gaat misschien iets te snel. Tyben ook. Die hebben misschien al verder gekeken. Maar inderdaad, hier gaat een neutraal gebied komen. En een neutraal gebied betekent dat er eigenlijk in dat neutraal gebied geen vrije ladingen meer zijn. Dat noemen ze met de sperlaag. Type zegt het sperlaag. Dit is de sperlaag en in de sperlaag zijn geen vrije ladingen. Terwijl hier iets verder van de sperlaag, hier zijn wel nog vrije ladingen. En hier zijn ook wel nog vrije ladingen, want hier zijn dat de gaten en aan de andere kant zijn dat de elektronen. Maar hier in dit gebied, in het midden, zijn geen vrije ladingen meer en dat noemen we ook wel het sperlaaggebied. Hier staat dat mooier getekend. Als je juist zo'n junctie hebt gemaakt, dan gaan die ladingen bewegen aan de interface. En dan krijg je hier een depletielaag, wordt dat ook wel genoemd, of depletion region in het Engels. Uitgeput. Depletion betekent uitgeput. Betekent alle elektronen gaan de gaten opvullen en er gaan geen vrije ladingen meer zijn. En de meerderheidsladingdragers hier in het P-type gebied zijn de gaten. Dat zijn de witte bolletjes. En de meerderheidsladingsdragers die gaan bewegen in het N-type gebiedje. Dat zijn de elektronen, dat zijn de blauwe bolletjes. Nu, dat depletie of die sperlaag. Daar zijn geen bewegende ladingen. Maar wat er wel stiekem gebeurt, er zijn eigenlijk elektronen van het N-type gebiedje naar het P-type gebiedje bewogen. Dat betekent tijdelijk hier. Aan deze kant, misschien een andere, oh, was te snel. Andere kleur gebruiken. Hier tijdelijk aan deze kant zijn er tijdelijk meer negatieve ladingen. Dat betekent dat hier meer negatieve ladingen zijn. Aan de andere kant, moet ik nu terug groen pakken. Aan de andere kant hier, ja, als hier elektronen verdwenen zijn, betekent dat daar die kant meer positief is geworden. Klopt, hè? En als dat het geval is, ja, dan kun je hier een dipool, hier zijn meer negatieve ladingen, daar positieve ladingen. Daarover kun je een elektrisch veld meten, hè? Want dat is een dipool, dus daar staat een elektrisch veld over. En als je een elektrisch veld hebt, dan kun je daar ook een potentiaal over meten. Marijn gezegd, de lege plek die komt, inderdaad, dat vormen van dat depletiegebied, dat is bij het maken van het materiaal. Bij de productie van het materiaal gebeurt dat instantaan.
En daarna blijft dat gewoon zo. Alle ladingen die dan vastzitten, die blijven ook vastzitten. Dus bij een PN-junctie, als je dat gemaakt hebt, die sperlaag, die blijft min of meer hetzelfde. Alleen wanneer gaat die wel veranderen? Als we terug een spanning gaan aanleggen. Dan gaat die sperlaag terug wel beïnvloed worden. Maar bij het maken creëer je dus zo een sperlaag of een depletiegebied. En eigenlijk wat je doet, dan creëer je eigenlijk een spanning over die sperlaag. Ja? Tot zover alles hopelijk duidelijk. En dan de volgende stap is, als we zo'n materiaal hebben en we willen terug over de geleiding gaan spreken, dan moet ik altijd teruggrijpen naar de bandenmodel. Als ik het heb over geleiding van materialen, dat doe ik altijd aan de hand van het bandenmodel. En initieel dit figuurtje en dat figuurtje, dat hadden we al gezien. Een N-type materiaal met eigenlijk een extra energieniveau heel dicht bij de conductieband en een P-type materiaal met een extra energieniveau heel dicht bij de valentieband. Als we nu zo'n PN-junctie hebben gemaakt van die beide, als we die met elkaar joinen, dan krijg je een nieuw materiaal. En dat nieuw materiaal, dat moet ook een Fermi-niveau hebben. En wat was de definitie van het Fermi-niveau? Dat is het energieniveau, want op deze as, niet vergeten, daar staat energie. Op het niveau van het Fermi-niveau, daaronder zitten alle elektronen. En wat wil dat zeggen? Als je nu een P-type materiaal en een N-type materiaal samenbrengt, dan heb je maar één Fermi-niveau. Dat is deze laag. Want dat Fermi-niveau is een definitie voor het hele rooster. Voor als je dat materiaal, voor de hele component. Dus dat is één constante. En als je dat, als we dit beschouwen, dat dit één constante moet zijn, dan zie je dat eigenlijk ook die banden, de geleidingsband van het N-type materiaal en de geleidingsband van P-type materiaal, dat er eigenlijk bandbuiging moet plaatsvinden. Bandbuiging, heel moeilijk woord, maar wat betekent dat eigenlijk? Ja, die bandgap hier en die bandgap daar, die moet hetzelfde blijven. Want dat is nog altijd silicium, wat een beetje gedopeerd of gedoteerd is. Maar die afstand moet hetzelfde blijven. Hetzelfde geldt hier en hetzelfde geldt hier. Maar wat moet er wel, als je zo'n junctie, dat Fermi-niveau, dat Fermi-niveau, dat blijft constant. Dat ziet er redelijk sava uit, maar als ik nu dat even ga wissen, kan ik dat wissen? Normaal kan ik dat ergens wissen. Dat ik hier allemaal gekribbeld heb. Een ander kleurtje. Wat gaat er nu speciaal zijn? Ik had al gezegd dat de meerderheidsladingsdragers in een N-type materiaal, dat zijn elektronen. Dat betekent hier in de geleidingsband bij dat N-type materiaal zitten heel veel elektronen die aan het bewegen zijn. Maar denk je dat die elektronen heel gemakkelijk naar hier kunnen bewegen? Wie zegt van niet? Waarom kunnen die elektronen die hier klaar zitten, die ik in het rood getekend heb, naar heel moeilijk richting de rode pijl bewegen? Waarom is dat moeilijk voor hun? Komen gaten tegen? Ja, dan moeten ze in ritazen, heel goed. Jonas, ik had daar straks gezegd, op deze as staat energie. En wilt je dat elektronen van, in dit geval rechts naar links gaat bewegen, gaat je die elektronen energie moeten toevoegen om daar te geraken. Dus die moeten eigenlijk extra energie, die moeten een energiebarrière overwinnen. En dat is eigenlijk die energiebarrière die we hier ook hadden besproken. Die extra potentiaal, die moeten dat elektrisch veld overwinnen eer dat die naar een hoger energieniveau kunnen gaan. En eigenlijk, bij gaten is het omgekeerd. Bij een P-type materiaal heb je hier de meerderheidsladingsdragers zijn aan deze kant de gaten. De gaten die bewegen zitten allemaal in de valentieband, want daar zitten de gaten. En wilt je, hier extra gaten creëren, of wilt je naar die kant bewegen, ja, dan moeten die ook energie opdoen, of moet eigenlijk een elektron hier
Vanuit hier, dat hier gevangen zit, een elektron, dat moet extra energie krijgen om tot hier te geraken, zodat eigenlijk een gat in de andere richting kan bewegen. Dus eigenlijk, al die elektronen die hier zitten, het n-type materiaal, die kunnen niet richting dat p-type kan bewegen omwille van die barrière. Omwille van de sperlaag die gevormd wordt, die eigenlijk een extra barrière vormt, zodat er eigenlijk geen elektronen richting die kant kunnen bewegen. Is dat een beetje duidelijk voor iedereen? Ja, dus denk zeker aan dat op deze as energie staat. En dan lijkt dat redelijk duidelijk, want een elektron op deze energie, als die naar daar wil bewegen, moet die extra energie krijgen. Als dat duidelijk is, dan hebben wij bij een gewone p-n-junctie, waar eigenlijk een evenwicht is, evenwicht noem ik nu, waar er eigenlijk niks is aangesloten. Dat is gewoon een p-n-junctie die hier op de tafel ligt, zonder een spanningsbron aangesloten. En dan heb je, zoals ik daar straks, dat is eigenlijk de figuur die hieronder stond getekend, maar dan een grotere, ik had hier beter de elektronen opgetekend. Dus hier zitten de elektronen vast en die kunnen dus niet naar boven bewegen. En de gaten die kunnen ook niet naar onder bewegen naar hier dit materiaal. Hoe kunnen we dat oplossen? We kunnen die elektronen proberen een duwtje in de rug te geven. En hoe doen we dat in de elektronica? Hoe kunnen we die elektronen extra energie geven, heel simpel door een spanning aan te leggen. En dan begin ik met de meeste studenten die doen dat eerst verkeerd, maar dat is niet erg, want uit fouten leert je. Want je kunt initieel kun je zeggen, van mijn batterijken hier, de negatieve pool die sluit ik aan aan de P-type materiaal, de positieve pool die sluit ik aan het n-type materiaalkant. Wat gaat je dan eigenlijk doen, hè, als jij de negatieve pool hier gaat aanleggen aan dat p-type materiaal? Wat waren de meerderheidsladingsdragers van een p-type materiaal? Gaten, inderdaad. Hè. Wat gaan die doen als die een negatieve pool zien? Die gaan naar daar gaan. Dus eigenlijk alle gaten die gaan eigenlijk naar de verkeerde kant bewegen. En eigenlijk elektronen die hier staan, eigenlijk dat zwart bolletje, die zien hier de pluspool, die gaat naar daar bewegen. Dus eigenlijk gaat je eigenlijk de verkeerde beweging maken en gaat je eigenlijk dat bandenmodel schuin trekken. Door hier een spanningsbron in die richting aan te sluiten, gaat je eigenlijk dat bandenmodel nog schuin trekken en gaat je ervoor zorgen dat een elektron nog meer energie nodig heeft om hier van de ene kant naar de andere kant, want die eigenlijk worden naar de andere kant getrokken. Die worden vergetrokken. Eigenlijk gaat je depletiegebied vergroten. Want alle vrije ladingen die gaan naar die kant bewegen en alle negatieve vrije ladingen die gaan ook naar die kant bewegen. Dus hier in het midden creëert je nog een grotere depletiegebied. En dat noemen we ook wel de reverse bias of een sper aansluiten. Op die manier gaat je nooit stroomgeleiding krijgen van de ene kant naar de andere kant. Want er kunnen nooit elektronen bewegen. Die kunnen nooit die hele grote berg op. Die kunnen nooit van de N-kant naar de P-kant gaan bewegen. Dus je gaat nooit geleiding in die richting hebben als jij je spanningsbron op die manier aansluit. Oké, wat gebeurt er als je die in doorlaat gaat aansluiten? Dan gaat je je positieve kant aan de P-kant, je negatieve kant gaat je aan de N-kant en dan gaat je wel. Die gaan allemaal richting die kant bewegen. Dus die gaan daar niet weglopen, want als er elektronen verdwijnen, moeten er komen, want er kunnen er geen, er gaat een evenwicht zijn, maar die gaan allemaal weg gaan bewegen. En dan gaat je eigenlijk heel dicht bij de elektroden, gaat je een grotere concentratie krijgen van elektronen bij het n-type materiaal en bij de gaten is aan de andere kant. Zelfs komt daar nog ja, inderdaad, de sperlaag wordt groter, daar komt zelfs ook nog een apart figuurtje van. Maar we zullen even hier in doorlaat of in forward bias, dan gaat je die te goed aansluiten. Onthoud, hoe sluit je een PN-junctie te goed aan? P
positieve pool op P, P-type materiaal. Simpel kan het niet zijn. En wat gaat je dan doen? Dan gaat je eigenlijk elektronen die in de N-type gebiedje zitten, die gaan eigenlijk wel die positieve pool daar voelen. En als die spanning aan deze kant groot genoeg is, dan gaat je eigenlijk die zelfs dat heuveltje kunnen doen opgeraken, zodat die eigenlijk in het P-type materiaal kan terechtkomen. Dus je gaat aan de hand van een spanning gaat je ervoor zorgen dat elektron in het P-type materiaal terechtkomt en gaat je zo dus over die barrière trekken. En dan belangrijk, wat gaat nu een elektron doen als dat hier in dat P-type materiaal is? Dan gaat hij hier zien van, oh, kijk eens hoeveel gaten hier overal zijn, hier van onder. En wat gaat de elektron doen? Dat gaat eigenlijk vervallen in een gat en gaat zo verder bewegen en gaat eigenlijk zo, gaat je elektronengeleiding in die richting krijgen. Ik zal in het rood, ik weet niet of het heel duidelijk is. Dus dit is de elektronengeleiding. En eigenlijk in de tegengestelde richting gaat je eigenlijk gatengeleiding krijgen. Dus je gaat eigenlijk gaten, die gaan eigenlijk in de andere richting bewegen. Dus die gaan in die richting bewegen en de elektronen, rood pakken, die gaan in die richting bewegen. Dus als je die in doorlaat gaat aansluiten, is er wel geleiding mogelijk door die component. En gaan de elektronen bewegen in het N-type, die gaan hier recombineren met een gat. En hier gaat je terug geleiding, gatengeleiding krijgen. En andersom krijg je gatengeleiding hier. En hier is vooral de elektronen die meedoen met de geleiding. Zo ziet er dat, had ik toch niet... Jawel, hier heb ik dat wat we daar straks zeiden. Inderdaad, in doorlaat gaat je dus al die elektronen die meedoen met de geleiding, gaat je dus over die barrière trekken en gaat jij je sperlaag eigenlijk verkleinen. Terwijl, wat daar straks ook door Wout is gezegd in de chat, als je die in reverse bias gaat aansluiten, gaat je al die vrije ladingen elektroden bewegen. Hier alle vrije ladingen gaat je richting die kan bewegen, gaat je eigenlijk, je depletiegebied gaat alleen maar groter worden. Wat had ik dan nog overgeslaan? Ja, dan krijg je wel twee Fermi-niveaus, dat stond hier ook getekend. Maar een Fermi-niveau, dat is enkel geldig als je geen externe energiebron toevoegt. Een Fermi-niveau duidt alleen bij 0 graden Kelvin zitten alle elektronen daaronder. Maar door eigenlijk een spanning aan te sluiten, gaat je de natuur verstoren. Want een spanning aansluiten is eigenlijk ook energie toevoegen. En dan kun je inderdaad, dan geldt het Fermi-niveau niet meer. Die stippellijn die staat hier wel getekend, maar die wordt eigenlijk uit elkaar getrokken omdat jij een andere energie vorm toevoegt. Snap je? Maar dat Fermi-niveau is enkel van toepassing als jij bij 0 graden Kelvin zonder extra energie in de buurt. En als je extra energie in de buurt zet, dan gaat je eigenlijk die Fermi-niveaus terug uit elkaar trekken. Snap je, Jochen? Oké. Ja, dat is een doorlaat. En eigenlijk, ik had het er straks al verklapt, een lichtgevende diode is eigenlijk stiekem ook een PN-junctie. Dit zou, als alles goed is, een filmpje moeten zijn. Ik had vorige keer Tinkercad, denk ik, ingeleid. Een handige tool om heel snel met elektronica een beetje te experimenteren. En hier heb ik een diode, eentje te goed aangesloten, eentje heb ik verkeerd aangesloten, en dan zie je inderdaad, als die in sper is aangesloten, hier de linkse kant, dan gaat er geen stroom lopen, terwijl door zo'n led, als die te goed is aangesloten, dan gaat er wel stroom lopen. Dus als je ooit ledjes moet gebruiken in een of andere opstelling, moet je ervoor zorgen dat de oriëntatie of de polarisatie wordt er ook wel genoemd, correct is aangesloten. Want anders gaat er geen stroom door de circuit lopen. Als er geen stroom door de circuit loopt, gaat er natuurlijk ook geen licht uit die lichtgevende diode komen.
Dus dat was onze eerste component, hè, dat is de p-n-junctie en die wordt ook wel diode genoemd. Hè, dat is de eerste halfgeleide materiaal. Die 0,7 volt, hè, daar wou ik nu bij komen, hè, want bij zo'n diode, hè, de diodes die wij meestal gaan zien, zijn allemaal siliciumdiodes. En ik had daar straks inderdaad laten zien, hier was het, hè, door het vormen van die depletielaag krijg je hier die potentiaal. Hè. En die potentiaal, inderdaad, bij een siliciumdiode is die potentiaal 0,7 volt. Wat betekent dat? Dat je eigenlijk, hè, waar zie ik? Hier, hè, om in forward bias, hè, al die elektronen over die barrière te krijgen, moet je een spanning aanleggen die minstens zo groot is als die 0,7 volt. Die 0,7 volt is voor silicium. We hadden er straks ook germanium gezien. Die heeft een typisch 0,3 volt als sperspanning. Dus dat is de spanning die moet overwonnen worden. Maar dat gaat nog duidelijker worden, zelfs als we de elektrische karakteristieken van een PN-junctie of van een diode gaan bespreken. Dus ik heb al heel dikwijls gehad, of hier in de banden die. Hier had ik gezegd dat hier gaat de elektron vervallen en hier gaan eigenlijk gaten gecreëerd worden in de andere richting. En eigenlijk wat we doen is hier het recombineren en het genereren van ladingsdragers. Een recombinatie betekent als een elektron in een gat valt en het genereren betekent als een elektron uit een gat komt. Dat kan heel dikwijls gebeuren en zeker bijvoorbeeld we gaan op het einde van deze cursus gaan we ook zonnecellen of fotodetectoren behandelen. Daar worden constant het genereren van ladingsdragers. Daar gaat je eigenlijk door middel van zon toe te voegen, gaat je eigenlijk een elektron uit zijn gat creëren. Dat elektron gaat bewegen, dat gaat in de andere richting en op die manier krijg je ladingen. En als je die ladingen dan kunt opslaan, kun je ook energie harvesten. Ja, misschien dit ook nog. Hier, de bandgap. Als je hier het vervallen of het terugvallen van een elektron naar een gat. Dat gebeurt bij een PN-junctie op de junctie zelf. En dat vervallen, wat betekent dat? Wat gaat de elektron doen als een elektron vervalt? Wat gaat dat qua energietoestand? Als elektron naar een gat gaat, wat gaat dat elektron doen? Qua energieniveau? Naar een lager energieniveau, inderdaad. En dat betekent eigenlijk dat die energie moet verliezen. En bij een diode of een PN-junctie, gelijk silicium, dan gaat dat gewoon in de vorm van energie. En energie in de vorm bij een siliciumrooster is dat gewoon thermisch. Maar bij lichtgevende of leds, inderdaad, dan gaat hij eigenlijk zijn energieniveau verliezen. En die delta E, die hij hier verliest, die is rechtstreeks evenredig met de golflengte van het licht wat dat uitzendt. Maar daar ook weer, straks gaan we ook nog eens kort terug over de leds gaan en dan komt dat nog eens aan bod.